Goedemiddag. Dit is weer uw laatste dag, hoort. In Boon winnen ze denken al dat het er een stille sneeuw is. Maar het thema gaat joort over pesken en de natuur. Gerrit, bedankt voor die laatste inleiding voor Doch wat voor je dorp. We hebben er zin aan. Henk en Lutske. Zullen je hem joort bij wat wijs maatje? Lutske, wij zijn die mooie klein. Ja, jongen, Paul, die weer zou rijmen. Je hebt met de klein van een beelskort, juster. Nou, dan geven we nog maar gauw, maar ja, wat krijgen we hier al even via de Lutske? Nou, vanzelfs werden mee overgehuurd. Ben de baas en in Bikken bij Baas. Dus ben we dit keer bij Hof, chirurg hier. En het kan wat bloederig wezen, dus ja, meestal pas op. Luc, die natuurlijk zijn laatste tekening maakt. Leuke gasten aan tafel. Ja, te vol om op te nemen, bloosje. Dan gaan we nog verder met het kwartenijs. Wij hebben jet dat toch het grote succes van Doch het wordt niet warp, van de 60 huizen in Bongen nog maar 10 te keep staan. En Jaansje, het spiet me verschrikkelijk, maar de tatoeageplaats is weer uitverkocht bij dat tent. We hebben 10.000 straks, dat we de prijs winnen hebben voor onbetaling van het Frieske Hinder. We zieken nog om geld voor de rest. En de naaie buurt, de Sjaak Knolstritten, die wil graag een varwetter naar Gwaanga Huizentag. Maar helaas, de steenkrobbe houdt alles op. Sietse Z komt Joert wat letter. Hij je eerst nog technisch overleg. Het Frieske Hinder bedanken voor je vlotte service. En natuurlijk, ik Moeke de Bruin. Door de Midden-Oost in Afrika worden die geen Afrikaanse verkocht door de Stichting Talenten. En Moeke de Bruin doet straks in geerwerking met de VV Aardeboorn de catering in de tinten met de gondelveert. Maar er zijn nog vrijwilligers nodig. Dus meestal, als je naar de uitsturen, kan je me melden bij Jan Nijdam. En waar zit die? In de kroeg van Zeils. De muziek uit het promofilmpje is maken door de Key Studio in Akrum. Het versje is inzongen door Pien Breusma uit Aardeboorn. En dan geven we nu oer naar uw polstok-kampioene Sandra de Haan. Ja, welkom. Je bent hier voor de laatste keer bij de makeover. De hele week hebben we hier meestal honger van vrijwilligers van alle verenigingen hier in het dorp. En juster hier we van begrafenisvereniging de laatste eer Henny IJzinga. Nou, hier even een foto van hoe de juster uitziet in werktenu. Nou, Henny is bij de make-up west van Titi en Gerda, dankjewel daarvoor. En bij kapster Bea. Nou, Henny, we zijn hier en hij scheren wat het worden is. Lid maar eens even zien. Nou, er is net volle verhoren. Nou, je ziet er wel sportief uit. Ik zoek er eerst al heen, maar ik zei nog maar de skiering die moet er maar hoe het wees, maar dat kon ze net van me krijgen. Schande. Maar je ziet er hartstikke leuk uit. Dankjewel, alle vrijwilligers van Bongen. En dan gaan we nou naar Luc. Luc, dus is het ik wil wat tekenen. Heeft wat inspiratie? Ja, dus je gaat ook pesken en haaien, dus ja, ik denk dat het wel wat kleer komt. Maar dat is voor het laatst, hè? Ja, inderdaad, voor het laatst. Dankjewel, Luc. Is bij de dominee uit Aardeboorn. Peter Lindeboom, die is van de Doopsgezinde gemeente met Friesland. En aan de andere kant Gerbrand Molenaar, die is van de PKN-gemeente in Aardeboorn. Peter Lindeboom, ik heb begrepen, je komt oorspronkelijk uit de stad. Hoe is het nou om dominee te wezen in een plattelandsgemeente? Dat is mooi. Nou, dat is duidelijk. Oh, jeetje, Mina, wat hou je hier? Dit zit net in het script, meisje. Ik zag Adam voorbij komen. Dat was Adam. Dan hoop ik dat Eva ook nog langskomt. Nee, het zou niet verkeerd zijn. Ik zal toch even nog proberen een serieuze vraag aan jou te stellen. Het is in Sint-Wurfstad volgens mij dat er net een heel soort mensen weer in het kerken komen, maar is dat ook echt nodig? Ja, dat is een hele goede vraag. En kijk, persoonlijk, ik preek voor eigen parochie en zeg ik natuurlijk ja. Is het gewoon heel hard nodig om daar inderdaad wel te komen. Omdat de kerk is gemeenschap.
En als mensen thuis blijven, dan heb je geen gemeenschap. Dus je moet een plek hebben om samen te zijn, om elkaar te ontmoeten. De dingen doen die je in de kerk, waar de kerk goed voor is. En daar heb je elkaar voor nodig. Oké. En in de Ministerkerk is het zo dat in het verleden je Elsdorp een eigen kerken. Hoe is het nou bij Jim? Helaas is dat wat veranderd. We zijn sinds 2001 zijn we van 7 gemeenten naar 1 gemeente gegaan. En we kerkten in Werge, Grauw, Akkeren, Terherne, Jensen, Poppenwier en Oldenborn. En het is jammer, maar op zich, de mensen groeien naar elkaar toe. En zo heb je toch weer een mooie gemeente. We hebben een prachtige keuken daar verbouwd in Grauw, dus we eten daar tegenwoordig ook. En, het is goed vertoeven in de kerk. En ik vind eigenlijk wel een hele hippe leuke dominee. Ik zou zulke leuke jonge dominees, dat is toch wel wat een aanwinst verbonden, of net? Dus daar bent er helemaal mee eens. Maar jongens, het is heel jammer, maar ja, er kwam even een liedje Adamke voorbij. Ja. Maar het is helaas, het is alweer aardig en ik dank je hem tegen voor je gesprek. Graag en een goede peerske. Dank je wel. Ja, dan hebben we nog even Ben de Baas. En deze hele week hebben we alle Ben van alle basiskwam hier hut ontwerp zetten om de tekening van Luc in te kleuren. Nou, we zijn een hele eind. De Ben had het zwit op een hol om het auto te krijgen. Maar het wordt heel mooi. Prachtig. En hierachter... Hierachter ben ik er ook bezig. Tomke zit er ook al bij. Heel mooi. Wat? Ja, nou, het wordt al heel mooi. Ik hoop dat we het ook krijgen. Dan gaan we nou verder naar Ben in de bedstee. We hebben een spectaculaire stunt. En lachen, gieren, brullen met alle moppen die er komen. Dus geniet ervan en succes, Ben van de Boarne. Hoi, ik ben Witte en ik ben Saïs hier en ik ga hem opvertellen. Jansje wint op Zwitte. Hij had er wat poties in hand. Er staan alle één op. En dan gooit hij in het water. En dan komt hij dus uit en met zijn Jansje weet in wat poppelen. Alle eendjes zwemmen in het water vol lief. Hoi, ik ben Lieke en ik ben Sonny. Hoi, ik ben Lienke en ik ben 18. Ik ga een raadsel doen. Het is bruin en het kruipt over je boterham. Een hagelslak. Ik ga een mop doen. Jansje en Beppe in Oostritten. Jansje vindt €100 en zegt Beppe, mag ik het oprapen? Nee, zei Beppe, alles wat op de groen lijkt is vies. Dan strokkelt Beppe en zegt... Wilt mij helpen? Nee, zei Jansje. Alles wat op de groen lijkt is vies. Hoi, ik ben Leon en ik ben 10 jaar. Ik ga het over wandelende takken houden. Wandelende takken kunnen 400 eitjes leggen. En dan moet je ze in een doosje bewaren. En dan kan je ze op een kast doen en komen ze over een jaar uit. Wij hadden het over wandelende takken en zo kwamen wij eraan. Hoi, ik ben Iris. En ik ben Emma. En ik ben Elvier. Ik ben Jochenie. En wij gaan het zelf maken rap jongen. Wij zijn Rimos, een hele coole naam. We schamen ons niet, we durven hier te staan. Op tv, in een kast. Onze familie is verrast. Blijf jezelf en doe wat je doet. Alles wat je doet, je doet het goed. Ben je dit of ben je dun? Het maakt niet uit, het is allebei fun. Groot of klein, je moet er blij mee zijn. Blijf wie je bent, zoals iedereen je kent. Deze rap voor jong en oud is waar iedereen van houdt. Ja, dit is onze oudelijke tweeling, Gerrit en Stoffel, onze stuntman. En ze kennen nog volle meer stunts, maar daar hebben we het helaas niet meer hanteerd voor. Alweer een groot applaus voor Gerrit en Stoffel.
En dan gaan we nu verder met ons appeltjes kielen. Deze keer Frank en Obe. Hoi Obe. Hey Frank. Ik wil met jou wel eens een appeltje schillen over het ijsziekje. Straks open. De wedstrijd staat er gewoon geen ei met grut. Sjoest ook nog wel eens een grut ei? Ja, dan moet ik me heen zijn als je goed genoeg. Oh, nou, ik vind ze moeilijk. Ik ben alleen maar van die liedjes, maar grut groeien ze net. Jong en oud, ze nemen alles mee. Het probleem, dat is volgens mij begonnen met Peerske. Peerske, u wist wel, dat is dat feest van die Peerske-hazen en die Peerske-aaien. Als peuter, dan wordt de jeugd al stimuleren om Peerske-aaien te zieken. En ja, daar wist zelf ik wel over hoe dat gaat. Wat er jong inprinten wordt, dat is er letterlijk net meer uit te slaan. De jeugd van Tjenburg, ze zijn net meer uit het veld te branden. Ze nemen alles mee wat aaibaar is. Zou het net een goede zaak wezen dat er een ijziek speeltje op een computer ontwikkelen wordt? Dan kon ze haar mooi in huis uitjerkje. Maar nee, er wordt zelfs in het veld een high-tech speeltje van maken. Met sms en al. En denk je nou dat ze ook zo aanremmert? Nou, echt net. Het stimuleert het alleen maar. Want wist u wel dat het zelfs een wedstrijd is? Een wedstrijd waar het eerste sms gestuurd die maar bij de commissaris komen. Ja, hoe bedenk je het? Maar trouwens, als het alleen maar om het vinden gaat, om het zieken gaat, meer om het zieken gaat dan om het vinden, dan kan je toch ook wel vrijletten. Gewoon het ijsziekje vrijletten. Van 1 juli oud tot 1 februari. Het ziekje vrij en de vogels blij. Nou, wat wil men daar nou meer? Ik ben mijn ei kwijt. Hier sta ik nog wat open. Nou, ik denk dat er geen haai mee te vinden ben, dan laten we dan appels stelen in de vorm van haai en dan kan ik weer verder. Goeie tip. Hou we erin. We zijn Joert de laatste keer met BBB in Ouderbaan. We zijn Joert te gast op Nijbornea. En zoals Jen als uw gast hier er is. Oh, ik zie hem maar staan daar boven. Hey, Christian. Ben hier? Ja, mooi. Ja, ik zie, je hebt al wat voorbereid. Ik had plannen voor vandaag, ja. Ja, nou, ja. Ik dacht dat we het een keer heel Oostland moesten zeggen. Oh. Ik word die dit hier alvast als dat eventueel direct naar nou aantrekt. Ja, best. Dan ging ik even naar de auto, had ik even wat op en hoe gratis zo dat mag. Christian, ik zie dat best wel aan het handen was je verdienen. Ja, natuurlijk. Nou, ja. ik heb binnen naar de auto geweest. Ja, oh. Ik heb een man aan de rand onder de auto bij me. Die een is zo wild. Jongen. Ja. Eén de borst ligt het bij Joert wel lekker. Oké, nou ja, daar kunnen we wel wat mee. Ja, dat moeten we toch even een beetje anders gaan aanpakken dan. Nou, dat is best. Ik ga mij dan even omkleden en dan gaan we er even mee aan de slag. Dan doen we dat even netjes. Ja. Kijk. Eén ei is geen ei, maar dit is een paasei. Nou, dat komt wel heel mooi uit, hè? Ja. Die kunnen we met de Pasen meteen gebruiken. Die kennen we gelijk gebruiken. Prachtig, hartstikke mooi. De ei lijkt nou hier, maar ik denk dat het vrij heftig is voor een hele hoop mensen om het verder te ontleden. Vandaar dat wij dat even doen zonder de camera en dat we direct de einebas eruit hebben. Dan lezen we die in de pannen. Dit is toch de ene bas die er uiteindelijk oorbelang is. Het ziet er hartstikke mooi uit, een mooi stukje vlijt, hè? We hebben er een mooie borst van kunnen nemen, jazeker. Die moet ik nog eventjes klaar gaan maken. Ja? Dan kunnen we daar eens heerlijk van gaan eten. Wat ik wil doen is hem een minuutje of 5 in de pan. Ja? En dan gaat hij in een zakje, gaat hij in een bakje au bain-marie in warm water. Ja? Daar nog een minuutje of 20 en dan moet hij helemaal perfect zijn. Zo. En dit is het eindresultaat. Dat kan zomaar gebeuren als je als eend op een wilde manier oversteekt, hè? Ja, die is goed, jongen. Ja. Dat ik die eind kan mijn naam hebben op deze manier. Dat heb je goed voor elkaar. Ja, hartstikke. Perfect weermaken. Nou, dat is mooi. En wat er op zo'n thema Harry, daar heeft het maar betroffen. Zo lekker eten de hele week. Maar wij geven verder met 2 gasten aan tafel. Dat zijn Dennis Ploeg van de Vogelwacht en Gerrit Hofstra van de natuurvereniging De Vuurlanden. Gerrit, De Vuurlanden, wat houdt dat precies in? Dat is een vereniging die houdt hem bezig met goorsopvang en het behoud van grijdenvogels. En wat is Jimmeral daarin, Dennis? Nou, wij zorgen dat alle aan opzocht worden, inventariseerd worden
zodat de boeren erom denken kennen van met hun landbouwwerkzaamheden. Maar als je daar een opziet, je neemt ze toch net mee? Wij nemen ze net bij mij, nee. Maar hoe doen we dat dan? Wij markeren de aan en als het nodig is en dan kan zij daarop op passen. Ja, en de boeren, wil die er financieel nog wat beter van? Of, Ja, daar staan financieel vergoedingen voor. Dat zijn eigenlijk skere vergoedingen die de boerenwerkzaamheden die ze er rondom hadden, dat wordt vergoeden. En we hebben er letterlijk de kaarten van, maar alle naasten op elkaar dus, dat we mooi zien kennen wat de resultaten binnen. En je hebt dus gewazenbeheer en je hebt dus graaidevogels. Biedt dat elkaar net? Nee, dat biedt elkaar net. Wat zil dit, Jan? Nou, wij van de biljartclub moesten ik nog wat doen. En dat was de eerste kaasjoet, nou, dus dan doen we dat joet maar. Nou, wij gingen je net in het programma opnemen. Nee, maar we hebben gewoon in Brussel een programma, dus ik wil gewoon hoe een paar oude mannen bij zo'n biljartclub, die kennen het zo best. Sommigen trillen uit een biljet en een BM, om de rode ouderdom, en dan hebben we wat keuze voor die mannen. En dit trillen ik, en die mannen trillen, en dan tegelijk, dan staat het alles weer stil, dan is dat weer oer. We hebben er iemand bij die had hartstikke min eten. Daar hebben we een lampje voor op een keu maken, weet je wel. Oh, Dus. ja. En iemand die had een hernie gehad, die kan het maar achter de rijden, dan kan hij deze achter de rijden eraan. En dan werd het hartstikke goed al. Nou, en wij hier nou gewoon, wil je mij maar biljet even? Nou, doe je iemand maar even voor. Ja, zal ik dit voor, want wij broeken toevallig een per aan daarvoor, maar dat is peer ook. Ja, dat gaat dus dan geef ik dat even aan door deze oren. Ik hoop wel dat net aan binnen. En nou ja, die zei, die ging me dan net zien, sorry. Nou, dat weer eigenlijk ja, ik geloof het rintje wordt hoi wat oorzaak zoals, jongens. Man, bedankt. Oké. En dan geven we nou oer naar Luc Verklered, volgens mij. Nou, nee, Lutske. We moeten eerst nog even het eindresultaat bekijken van de tekening die de band inkleurd had. En naast me staat Romke. En Romke, hoe bevoelt deze week? Nou, het is misschien verbazen, maar ik vond het deze week al wat warm. Ja, Dat snap ik, ja. Maar ik vind dat die band wel heel mooi werk leveren haar. Wat vind je ervan? het is heel kleurlijk alweer en ik vind dat ze boren er mooi opzetten. Ja. Dankjewel, Romke. En dan gaan we nou weer om naar Henk en Lutske voor tussen kunst en kul. Ja. Hier onder tafel Jenny en de hartstikke allemachtig groot gevaar te maken om. Wat is dat? Ja, wij hebben het laatst op een schorre gevonden en bij Omke zitten. Nou, hoe gaan ze even vrij van? Wist u toevallig wat het is? Ja, dit is een geworstenroer. Dit is een Engels geweer. En dat wordt gebruikt in een prem en wordt scheeflijn. En als dan een flut geworden ziet, dan wordt die opjagen en dan komen er een poen leer terug in de shirt. Ze hebben me verteld dat ze ooit één keer 21 geworden uit de lucht schieten. Dat ben nog steeds. Ja. En dit, had het ook waarde? Nee, het had geen waarde meer, want je maakt mee, hij is net shirt. Oh, dat is nog wel jammer. Ik denk dat Jenny het toch kwam om te weten te komen wat dit nou opbrengt. Wij weten eigenlijk net zo goed wat we ermee maken, dus wij willen het hierbij eigenlijk wel onder hart iets schenken. Dank u wel, daar ben we wijs mee. Mooi. Verklaard. En Luc, dit is de laatste keer. Wat heeft je voor mooie tekening maken? Ja, het is inderdaad iets worden met aaien. Dit is een worden. Hey, Luc, nou best de hele week aan het tekenen geweest. En heeft de achtergrond heel mooi maken en hij ben mooi inkleuren. Maar er is nog wat oors tekenen voor u. Ja, we hebben nog een knuppel, hè. Die maken we terug aan. Die moest even wat op. Dus hier komt er. Nou, let er maar even zien dan. Nou, hartstikke mooi ding, Luc. Dankjewel. Nou moeten we maar Pien in ons het de knuppel hoe aan een griep. Die stier hier nou naast me. En eigenlijk is ook nog even vrij. Mogen we hem nog een week horen? Nou ja, mij wel, maar we hadden wel goed voorbereid voor zelf. Dus ik wil graag een week op televisie komen. Hè? Dus, Oké, nou ja, dan... Oké, nou hey, hartstikke bedankt. En wij wensen je natuurlijk ook een hele grote succes. Ja, tegen dank. Okay. En we hebben een protte willen je hem uitsturing volgen. En we hopen dat je hem na een week plat voor de televisie zetten voor de dynamiek in Gariep. Bon, we boeten gewoon. Maar hyper de pip, we gaan naar Gariep. Dankjewel. En dan gaan we nou voor de laatste keer naar Henk en Lutske. Ja.
En nou, jongens, het zit erop. We gaan een geweldige weekend gaan en we gaan eruit met een hele leuk stukje muziek en alle je maaien eraan graag. Jongen, dank u wel.